Zeg, deze week in Amsterdam ook al. Die meesten die had maar geen demonstratie gieten. Maar die meesten die komen dan bielkoor. Ja, het is een intolerantie of zo. Zo is die meesten met een lachje hier. Oh, maar ze vormen een kring. Nee. Hey, wil je ook wat soep? Wat zei je? Wil je ook wat soep? Soep? We hebben soep. Nee, dank je. Maar bedankt voor de aanbod, maar... heb je soep bij je? Soep bij je. Heb je soep meegenomen? Ja, we hebben soep. Goed zeg. Oh, brie? Wat is dat? Nee jongen, dat is roomboter. Oh, roomboter erbij. Ja. Jongens. Hoe is het met jou? Ja, goed. En met jou? Ja, goed. Oh, doe een lichtje bij? Of, Nee, dat niet. Dus Jij komt hier ook voor de solidariteit? Of ik hier voor de solidariteit kom? Nou, ik kom hier meer gewoon iets te filmen eigenlijk. Ja. Ja. Ben jij hier voor de solidariteit? Nee, ik ben hier echt om soep uit te delen. Oh ja? Ja, we hebben veel te veel soep gemaakt. Dus we gaan hier even heen. We gaan even soep uitdelen. Ja, leuk. Ja man. Heb je al wat mensen die willen genieten van jouw soep? Nee, nog niet echt. Eén iemand wou een beetje soep. Oké. Beetje. Ja, we zijn hier met een groepje. Goeie kaasjes. Dit is een mooi kaarsje dit. Ja, toch? Dus dit wordt een heel beroemd kaarsje, ja. Waarom wordt het zo'n beroemd kaarsje dan? Ja, hij is net ook al gefilmd. Oh, is het zo? Oh. Ja, Ja, hè? Ja, maar u bent heel fotogeniek, heb ik het idee. ja dat zou kunnen, U ja. staat er gewoon heel... De cirkel begint erg groot te worden. Oh. Dus we mogen een tweede cirkel in het midden beginnen. Zodat iedereen erbij kan. Het wordt steeds leuker. Iedereen is wat? Yes! U vormt hier een tweede kring. Ja, dat probeer ik, ja. En mag ik u vragen waarom u hier bent? Ik ben hier omdat ik demonstreer tegen uitsluiting, net als alle anderen. Dat is de moeite waard om daarvoor over te demonstreren. En wat is dan de reden om dat precies nou, of juist nu te doen? Nou, dat weet ik niet precies. En mijn collega's hebben doorgegeven dat het nu hier zou zijn op dit moment. Dus dan ben ik hier. Heeft niks te maken met... Ja, ik dacht misschien heeft te maken met de verkiezingen, hè? Dat er iets... Nou ja, naar aanleiding van de verkiezingen zeggen we met z'n allen dat we tegen uitsluiting zijn. Die link met de verkiezingen is er natuurlijk. Daar hoeven we geen stommetje over te spelen. Dus dat is de reden dat ik hier ben. Dat baart u zorgen? Ja, van de andere kant denk ik dat andere politieke partijen nog wel even zullen zeggen van vriend, je houdt je aan de grondwet. Want daar gaat het over. Ja, tegen de grondwet in mensen willen uitsluiten. En als ze, als minderwaardig beoordelen. Dat is natuurlijk hetgene waarom dat... Ik vermoed dat daar de tweede cirkel is. Ja, dat gaat zo. Ja, ik zal ook even daar naartoe, want anders dan missen we dat straks. Nou, dan moet je rekenen met even binnen de cirkel wijzen, denk ik, hè? In de middencirkel. Nou, goeie dag. Oh, dit is een Verblindetje nou of niet? Ja, weet je wel, ja. Moet ik hem weer ik doe wel uit. Nee, hoeft niet. Nee, Oké. nee, ik kan er wel een beetje bij. Want ik ben even benijd van, wat is nou de reden dat Jo hier binnen? Ja, ongerustheid hè, vooral. Sorry? Ongerust over waar zijn we in hemelsnaam in dit land mee bezig. Hè? Waar gaan we naartoe? En dat is het belangrijkste ding. Dat het gewoon op een gegeven moment zodanige uitslag is dat je begint te twijfelen aan het voorbestaan gewoon van onze democratie, hè, van ons land. Denk je dat het zo slim is? Want ik bedoel, ja, dat is op zich net heel veel gebeurd behalve dan een verkiezingsuitslag. nee. Maar, Eigenlijk nog niet, hè. En laten we dat mogen zeggen, nog niet. Maar het kan heel makkelijk omslaan tot wel. ja, denk je dat? Ja? Daar ben je er benauwd voor? Ja, daar ben ik wel benauwd voor. Je hoort dat gewoon overal om je heen. Dat het steeds meer extremer wordt. Hè? Dat men steeds meer afstand neemt
Hè? Van bepaalde rechten. En dat zie je overal om je heen. Ik zei verder zijn. Nou, dit is een heel mooi lachje, zeg maar, hè? Een mooi kaarslicht, zeg maar. Mag ik je vragen, mevrouw, wat de reden voor jou is om hier naar binnen te gaan? Oh. Nou. Ik vind het vreselijk. Dat iemand die de wetten niet wil houden en die een racist is, ja, die groepen van de bevolking uitsluiten wil. Die idee dat deze man zou premierminister worden, vind ik echt, dit maakt me bang. Ook antidemocratisch. Antidemocratisch, precies, ja. We zijn van Engeland naar hier verhuisd vanwege de Brexit. Ja. En nu is hier iets wat een beetje hetzelfde is. En voor ons is dit heel verschrikkelijk. Okay. Wat hier is gebeurd. Je bent eigenlijk al een soort van politieke vluchteling. Ja, een soort. Ja, oké. Nou. Oké, nou ja. Ja, succes ook zeggen. Goeiedag. Goeiedag. Mag ik jou vragen wat jou zinnen? Nou ja, Nederland die kiest ervoor om een racist in het parlement te gaan en daar ben ik net mee eens. Ik denk net dat hij een persoon is die meesten binnen brengt. Ik denk juist dat hij meesten binnen brengt. En dat vind ik net fijn. Nee, maar ja, op zich, het is nog maar een verkiezingsuitslag natuurlijk. Op zich zou je denken van het net heel volloos misschien, ik weet net, maar... Nou ja, hij had zijn hele leven hetzelfde praat, dus ik denk net dat hij samen verhoord. Nee, hè? Nee. En wat hoop je dan te bereiken met het project te stien? Nou, ik wil meestal te laten dat wij net ons laten polariseren. Ja. Dank u wel. Alsjeblieft. Gelukkig is de wien net zo goed, want er was dan weer een keer zo lang uit. Ja, dan had hij niet meer gebrand. Nee. Mag u vragen, mevrouw? Jawel. Ja. Want wat is voor u de reden om hier te staan? Ja, ik vind dat iedereen mee mag doen. En ik heb ook al heel veel met mensen gewerkt, uit andere culturen. Dat kan ook verrijking zijn. Ja. Dus zit een taal die soms een beetje gebezigd wordt, dat het mensen uit elkaar drijft. Dus daarom sta ik hier. Ik denk, je moet het met elkaar doen. Ja, maar er ben ik heel veel mensen die hij natuurlijk op stemt natuurlijk. Hè? Ja. Hoe zie je dat dan? Had hij meestal verkeerd stemt of hoe mag het zien? Ja, nee, ik snap. Nee, je bent vrij om te kiezen wat je wil. En ja, deze wordt niet verkeerd gestemd. Ik denk iedereen mag kiezen, stemmen wat je wil. En die vrijheid heb je. Ja. Maar wat is dan jouw reden om hier te staan? Ja, gewoon een signaal om ook een beetje het tegengeluid te laten zien. Omdat Wilders die heeft wel een beetje anti-Koran, anti-moslim. En ja, dat vind ik niet goed aan die partij. Ik had zoiets, ja, en denk als je steeds die taal bezig, dan wordt het ook normaal. En dan denk ja, moet je een beetje opletten, omdat je in de geschiedenis ook wel hebt gezien ja, waar die mensen tot in staat zijn. Dus ja, je moet een beetje scherp zijn. Ja, blijven. Ja, maar is het net heel erg, om ik zei, via trottocht, van nou ja, ja, dat weet ik niet. Wat er gebeuren kan, misschien wel een beetje doen, denk ik, weet het net, maar... Ja, ik denk, niemand kan in de toekomst kijken. Ja, ik vind gewoon dat je op een respectvolle manier over elkaars religies moet spreken, sowieso. Lieve mensen, willen jullie zorgen dat de kring wel aansluit? Dus handjes vasthouden, dat er geen gaten vallen. Want daarom zijn we hier. Want we laten geen gaten vallen. We blijven bij elkaar. Dus pak lekker die handjes vast. Als je diegene naast je niet kent, dan zeg je hallo, ik ben die en die. Wie ben jij? In ieder geval heel mooi om te zien hoeveel mensen er zijn. En met lichtjes. Ja, wel een heel mooi lachje, mevrouw. Ja. Dan maakt het veel meer wat makkelijker. Ja, nou. Ja. En wat is dan de reden dat jou hier bent, mevrouw? Nou ja, om te jaren te litten dat een oorlog groter is. En dat we met elkaar voor leefden. En ja, rechtvaardigheid staan samen met elkaar. En wat is dan de reden om het nou juist nodig te doen? Er is een oproep, ik zeg voorbij komt op Instagram.
Toons die voort en dadelijk zal de zwargen van ons ben van hoe komt het. Kim mijn transzorg nog wat teruggaan. Wat voor toekomst hebben wij. En, wat zijn we? Wat voor zorg? De trans, wij hebben een transgender ben. Oké, ja. En daar moet je ervoor zorgen hoor. En vooral als je orenverdrietige berichten ik lezen. Mensen die ik volg die moslim binnen en wij van de band zeggen van moeten we straks verhuizen naar Marokko. Binnen weer nog wel welkom. Nou, dat rekt het mij. Dat kan ik heel min hoor. Dus zwaar zal natuurlijk altijd wel op terug te wijzen, maar is dat misschien een beetje oerdreun dat je dat liefst dat denkt? Want ik bedoel, het is eigenlijk maar een stemming die in verkeer is. Maar... Ja, nou, ik vind het absoluut net oerdreun om nou dit als Tjenloed jaren te letten. De geschiedenis liet het zich te herhalen en er is 100 jaar geleden ik vierste licht dacht van dat zal wel wat mooi vallen. En, maar ik volg dat er miljoenen mensen vermoord binnen. En dat wil ik net. Ik wil net sliepen en dan wekken we en dat er heel de ouders ons iets zit. Dus ik wil actief daar een bijdrage aan Jan. En had je het idee dat je hier inderdaad een bijdrage daarom leveren dan? Ja, dat is mooi mee te praten. Ja. Dat zou het al genoeg. Ja, nee, tuurlijk. Nou, veel dank. Succes. Dankjewel. Maar het is natuurlijk een heel mooie sfeerverlichting ervan. Ja, ik zei net, ik voel me net Santa Lucia. Je weet niet precies waar het is, maar... Nou, dat is ook zo'n lichtheilige, net als Sint-Nicolaas en dat hebben we nog meer. Een beetje je eigen aureool wat creëert. Ja. En wat is voor jou nog de reden om hier te komen? Ik denk wat heel veel mensen hebben. Solidariteit. En ik vind het echt vreselijk. Is solidariteit mijn waarde? Solidariteit met alle mensen die zich nu misschien wel in de kou gezet voelen. En solidariteit met het klimaat, laat ik het zo zeggen. Ik denk dat de verkiezingsuitslag heel slecht is voor een heleboel dingen wat ik heel belangrijk vind. Ja. Dus dat vandaar is dan misschien een manier om daar een soort van uiting om te gaan? Misschien de zwaargen die je hebt, ik weet het net. Ja, nou precies. Ja. Want hij heeft zwaargen, ja? Ja, ik heb zeker zorgen. Ik heb zorgen over het klimaat. Ik heb zorgen over zoveel dingen. Europa. Ik heb zorgen over mensen die zich aan de kant gezet voelen. Daar heb ik zorgen over. Ik heb zorgen over Nederland. Ja. Goedendag meneer. Hoi. Hoe gaat het? Goed. Ja? Ja. Hoe is het nog om je te staan? Nou, ik denk gewoon van hoe moet het straks verder eigenlijk. Dat denk ik wel. Hoe bedoel je? Hoe bedoel je dat dan? Nou, als die mensen straks echt allemaal gewoon zeggen dat moslims verkeerd werden en allemaal dat soort dingen, die polarisatie, dat is in mijn ogen nergens voor nodig. De mensen kunnen alle... Wil jij misschien een bakje hete soep? Die heb ik zelf gemaakt. Ik heb nog 1 bakje. Heb wat soep er nog in? Ik heb alleen geen lepel meer. Is dat erg? Ik red me wel. Oké, top. Dankjewel. Wat een mooi lichtje trouwens. Ja, dankjewel. Goed, je had het zwaar over moslims. Ja, ik heb zorgen om de wolf in schaapskleren en de valse profeet. Dat is eigenlijk zo. Zo zeg je dat? Ja, zo zeg ik dat. Want ik bedoel, iemand die al 20 jaar gewoon eigenlijk niks anders dan het als haat zaaien, die kan nou niet in één keer vrede stichten. Zoals want hij zet het aan de kant, maar de werkelijkheid, het zit in zijn hoofd. En dat zal niet verloren. Nou, dat weet denk ik wel van nou. Vond een leuke video doen dan toen omheen. Als mensen en abonneer dan op de Friese vlogger. Of wel lid, hè, dat kan ik. Geweldig.